Wij gaan ons spel weer spelen. En ik heb weer topgasten. Gasten waar je eigenlijk niets aan hoeft uit te leggen wie het zijn. Omdat iedereen weet wie het zijn en wat ze allemaal gedaan hebben en wat ze nog gaan doen. Dames en heren. Nou, ik weet wie ik ben, maar wie is hij? Dat ga ik je nu zeggen. Joke Bruijs en André van Duin. Even, waarom heb ik jullie samen hier? Ja, dat vroeg ik me eigenlijk ook af. Waarom heb je ons dan samen hier? Wat is er aan de hand? Nou. Volgens mij gaan jullie samen theater in. Daar willen we liever even nog... Niet over hebben, maar het is waar, jullie gaan. Ja, oké, maar goed. We gaan lekker met vuil beginnen. Laten we er niet over gaan beginnen met jullie. Gaan met z'n tweeën, want jij zit zo lang in het vak. Ja, nee, ik zit heel lang in het vak. Maar goed, daar gaat het nou niet om. We gaan even het spel. Daar komen we niet voor. Het gaat om het spel. Gaan er nog meer mee dat theater in? Ja, we gaan... We hebben ook... Kun je namen noemen? Ja. Rommelzee. Wie? Rommelzee. Rommelzee? Rombrandt, ja. Ja, die het was een... Kun je dat nou doen? Het was een package deal. We moesten hem erbij nemen. Dus zorg dat je wat te doen hebt, 20 aanstaande dinsdag. Dat want? Je niet, nou, anders raak je misschien in verleiding om toch kaartjes te gaan halen. Juist, goed. Laten we ons spel gaan spelen. Sorry, laten we ons spel gaan spelen. Actuele fragmenten. Fragmenten waar jullie over getipt hebben, die we mee laten loten hebben. Het koffertje, wat niet te koop is. Ik krijg vaak vragen, kunnen we het koffertje ook kopen? Nee, is niet te koop. Nee, wij ook niet, hè? Jullie zijn ook niet te koop. Wel om te koop. Zegt Joop van Tellingen jullie iets? Ja. De roddelfotograaf. Die produceert onze show. Joop van Tellingen. Joop van Tellingen, de roddelfotograaf. Die mag bij lijn 4 weer eens komen vertellen wat er zo de afgelopen maand, anderhalve maand, gebeurd is. En dus heeft hij het ook over de begrafenis of de bijzetting van koningin Juliana. Oh. Ja. Joop, laten we eventjes beginnen over 30 maart. De bijzetting van Juliana. Was je erbij? Nou, je hoort, hij vraagt... Hij vraagt, was je erbij? Met andere woorden, hoe was het? Joop gaat nu omschrijven, hij gaat zijn mening geven over die dag. De bijzetting van prinses koningin Juliana. Hoe omschrijft Joop die dag? Wat denk je? Weinig opkomst. Weinig opkomst, dat hij dat zegt. Nou, af en toe hoe het geweest is. Ja, hij vraagt, hoe was het? Is hij geweest? Hij is geweest. Hij is geweest. En Joop geeft zijn mening over die dag. Ik denk, ik kreeg hem moeilijk scherp. Ze wouden niet stilzitten. Ze wouden niet stilzitten. Ik denk dat het kaliber dat hem wat een beetje tegenviel, wat er was. Jij zegt veel tegen en jij zegt... Ze wouden niet stilzitten. Ze wouden niet stilzitten. Laten we luisteren hoe Joop die dag omschreef. Joop, laten we eventjes beginnen over 30 maart. De bijzetting van Juliana. Was je erbij? Eén feestdag. Nou, om erin te komen, slaan. Om erin te komen, slaan. Het was niet goed, maar even gewoon slaan om erin te komen. Bescheiden klapje. Oké. Okay. Komt-ie. Goed zo. En een mooie klap. Ik zou het jou doen, ik denk dat kan ik ook. We gaan door. Bobo's in de bush. Kijken jullie daarnaar? Wie? Bobo's in de bush. Nee. Nooit gezien? Dat zijn stukken wat bekende, min of meer bekende Nederlanders. Ja, met Bonnie Sinclair. Min of meer bekende Nederlanders die het heel ellendig hebben. Dat is de basisformule. Nou, en daar mogen wij naar kijken. Ja, jullie ook. Jullie hadden zo meegekund. Okay. Goed, nou mogen er twee van die heren, van die bovens in de bush, even bijkomen. En die hebben het over slapen en eten. Oh. Ik heb me geen kussen. Dus een kussen is voor ons heilig. En slapen is sowieso wel heilig. Dus het is echt... We willen niet weg. We gaan naar huis. Hoe is het huis? Terug naar het kamp. Eten? Geen eten? Normaal Nederlands eten. Juist. Dit is Sander Foppelen. Die is bekend van Bobo's in de bush. Hij mist normaal Nederlands eten. Mm-hmm. Hij gaat nu 5 normale Nederlandse gerechten noemen. Noem mij er 2. Heb je er 2 goed? 2 klappen. Heb je er 1 goed? 1 klap. Normale Nederlandse... Ik doe een aanbod. Noem mij er 2. Heb je er 1 goed? 25 klappen. Zo. Dus je voelt aankomen, boerenkool is geen optie, hè? Nee. 5 normale Nederlandse gerechten. Joker, noem er 2. Hete kip. Hete kip. Koude kip. Koude kip. Jij? Ik denk een rijsttafeltje. Een rijsttafeltje. Ja, ik denk toch dat de Hema-worst niet mag ontbreken. De Hema-worst. Dat is de Nederlandse. Nou, jullie hebben er allebei 2 genoemd. Laten we luisteren. Ik denk dat het heel... Komt-ie. Normaal Nederlands eten. Pindatjes. M&M'tjes. KitKat. Lion. Snickers. Waterloop nu. Pinda's, M&M's, KitKat, Lion en Snickers. Ja, dat denken we niet te gaan. Jullie zaten er een beetje ver vanaf. Ja. Nee, gaat niet door. Het scheelt weer in slaap. We gaan naar Lingo. Lingo is een favoriet programma van mij. En dat is een spel, dat kun je in de huiskamer meespelen. Deze opgave. Een 10-letterwoord.
Dat is lastig. Ik geef jullie wat suggesties. Jullie wat suggesties. Let op. Kijk, komen ze. Daar kan staan humopoepje. Daar kan staan homopoepje. Daar kan staan hemopompje. En daar kan staan homopompje. Misschien een kleine toelichting. Een humopoepje, dat is een poepje wat op het blad Humo, dat is een Belgisch blad, zit. Oh, ik dacht een vrolijk poepje. Een homopoepje. Die laat ik wel eens. Ja. Een hemopompje is een pompje wat je bij de hemo kan kopen. En een homopompje, dat is Gerard Joling. Ja. Nou, kies er één. Welke denk je dat er ingevuld gaat worden? Een gokje. Een homo. Ik heb er allemaal nog nooit van gehoord, maar goed. Nee. Welke kies je? Ik zou een homopoepje nemen. Jij gaat voor een homopoepje. Daar heb jij wel eens... Ja, ik denk dat ik ook voor het homopoepje. De rest is inderdaad... Ik zou het niet doen. Niet? Nee, ik zou het niet doen. Oké, dan nemen we wat anders. Een hemopoepje. Hemopompje. Weet je wat een hemopoepje? Of humo. Ik denk humo. Jij gaat voor een humo? Nou, laat ik dan de hemo nemen. Neem jij de hemo? Ja. Het lijkt mij allemaal onzinnig, maar laten we kijken wie er gelijk heeft. We gaan kijken naar het team Netwoord. Team 1, een homopoepje. Fout. Die is afgevallen. Ja. We kijken er nog een. Bob. Een homopompje? Helaas, nee, fout. Welke zal het dan precies zijn? Jullie zitten nog steeds goed. Laten we luisteren. Bart en Bob. Ja. Een hemopompje. Sorry. Een hemopompje. Hemopompje, want het was nog op de zomer. Ja! Dat is een pompje wat je vaak gebruikt, hè? Een hemopompje. Had jij hem goed? Ik heb geen idee, hij zegt het. Wat zei hij? Ik zei een humo. Zei jij humo? Jij zei hemo. Ik dacht dat ik humo zei, maar ik wil wel slaan, hoor. Oké, we kijken de band even terug. Zeg maar slaan. Ik kan het niet. Nou. Hier, ik heb voor jou een meer vrouwenhamer. Oh. Nou, wat zei ik? Wat zei ik? Dankjewel. Ja, ook een nieuwe vinding. Er staat bij, het is voor vrouwen, dan kunnen ze niet op een duim staan. Want die doen nog wel eens dit. Maar als je twee handen gebruikt... Ja. Oké, let op, jongens. Vriend Jan de Hoop van de ontbijttelevisie heeft opmerkelijk dierennieuws. Een bijzondere speling van de natuur in Kenia. Het is wit en het is een zebra. Het bijna 4 weken oude diertje werd ontdekt in een wildpark bij de Keniaanse hoofdstad Nairobi. De opzichters van het wildpark begrijpen er niets van. We don't have any records of ever having seen one like this here before. Ja, wij denken hier. Ja, Jan die zegt, wij denken hier dat. Nou, Jan heeft een oorzaak. Is dat de invloed van de mens? Dat de winterschilder langs is geweest? De blanke mensen vooral. De blanke mensen, of een Australische albino heeft toegeslagen. Ja. Of B, is het de invloed van een dier? Noem maar wat, een verdwaalde ijsbeer is even zijn gang gegaan. Ja. Of onder invloed van een plant? Te veel witte anjers gegeten. Is de invloed van een mens, een dier of een plant, volgens Jan de Hoop? Mens, dier of plant? Ik denk van een plant. Jij denkt een plant. Nou ja, dat Jan dat denkt. Ja, ik denk dat invloed van een mens. Die hebben iets achtergelaten, dat heeft hij gegeten en dat is het lichaam. Jij gaat voor de mens? Ik ga voor de mens. Jij gaat voor de plant? Ja. Laat maar kijken. Geen idee. Het bijna 4 weken oude diertje werd ontdekt in een wildpark bij de Keniaanse hoofdstad Nairobi. Ja, wij denken hier dat het beestje waarschijnlijk door Jan de Boevrie ontworpen is. Ja. Jij? Ja. Jij mag slaan. Moet zeggen. Goeie grap van Jan Hoop. Ja, dankjewel Jan. En jij mag slaan. Mag ik slaan? Ja. Okay, en hard, hè. Kom op. Nou, zeg. Hokken daar eens, ja! Jammer. Afgelopen zondag was het nationaal rijexamen bij SBS. En Davy, die vorig jaar bij Idols zat. Davy. Met een H. Die kreeg rijles. Ze had beter zangles kunnen nemen, maar ze nam rijles. En om haar rijstijl even in te schatten, laten we zien hoe ze een bocht neemt, hoe ze een rotonde neemt en daarna komt ze bij een spoorwegovergang. Heel veel gas hier, ja. Daar gaat Davy. Dan ga je gelijk zo rechtsaf. Daar maar naartoe. Probeer daar maar naartoe. Ho, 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 ho. Let op de rotonde. Oh, gaan we links? Kijk eens, ja. Dan neem je een rotonde. En hier komt ze bij een spoorwegovergang. En nu heeft ze een vraag van verkeerstechnische aard. Welke vraag heeft Davy nu zij een gesloten spoorwegovergang nadert? Kan ik gewoon doorrijden? Kan ik gewoon doorrijden? Wie het dichterbij zit, ja. André? Kom ik van rechts? Kom ik van rechts? Dus jij, de voorrangskwestie. De voorrangskwestie voor jou.
Ja, of die bomen, of je daar naar moet luisteren. Kan ik doorrijden? De voorrangskwestie. Laten we luisteren naar de belangrijke vraag van Davy als er een gesloten spoorwegovergang nadert. Oh, ja, sorry, want... Ah, nee, doe maar. Ik wil, als je dat leuk vindt, ik vind het fijn. Ik ben hier niet bekend. Ik heb voorrang? Ja! Ja, ja. Ja, ja. Allebei. Ja, kan ik doorrijden? Heb ik voorrang? Ja! Nou, ja. Ik ga, moet je misschien die vrouw hamen? Nee, doe jij de vrouw hamen maar. Ja, wel. We gaan nu voor de... Ik kan het niet. Joke, we gaan nu voor de grote hamers. Die staan achter jullie. André, ook voor jou grote hamer. Daar. Ja. Let op, dan halen we deze even weg. Oh, dan lukt het wel mee. Kelly deed ook mee aan het Nationaal Verkeersexamen. Kelly, je weet wel, die verbouwd is een tijdje geleden. Ja. Vorig jaar deed ze ook mee en toen was ze gezakt. Nu heeft ze weer een heel jaar theorie gestudeerd. Voor de theorie. Voor de theorie gezakt. Oh, dat is ze heeft nu weer theorie-examen gedaan na een jaar. We kijken naar de uitslag. Goed. Kelly, zij zegt nul fout. Nou, ik ga ervan uit dat de computer beter geteld heeft. 11 fout. Oh, nee. Kelly opnieuw gezakt. Mooi. Ja. Wat dat betreft is de ombouw volledig geslaagd. Maar nu haar eerste reactie als ze hoort dat ze na een jaar weer gezakt is. Wat is haar eerste spontane reactie? Nou, ik denk, kut. Ja, kan. Denk ik. Ik ken haar taalgebruik een beetje. Dus ja. Heb ik wel eens gehoord. En dat is ook voor haar een nieuw woord, natuurlijk. Ja. Nou. Zij is niet bewust dat het zo'n schokkend woord. Nee, daarom. Okay. Dat waar ga jij voor? Dan ga ik voor superkut. Ja. Ja. Kut. Laten we luisteren naar Kelly. 11 fout. Oh, nee. Kelly opnieuw gezakt. Godverdomme. Ja, zitten we nu... Maar ze biedt haar excuses nu aan. Want ze realiseert zich opeens, dit is wel heel erg grof. Luister maar. Nee, maar het komt wel uit het hart, hè, Kelly? Niet dat scheldwoord. Nou, het was even de zenuwen, dat moest er even uit. Ja. Sorry dat het voor alle mensen die thuis zitten en gelovig zijn. Ja. Nu gaat ze opnieuw, gaat ze weer samenvatten, voor de, maar nu voor de gelovige mensen, hoe ze zich voelen. Wat zegt ze nu? Ja. Ja, daar gaat ze zitten. Jezus, ik voel me ook zo shit. Ja. Ja. Hebben de, wat een gore, gloeiende god. Ik denk dus dat afstand gloeiende. We luisteren. Sorry dat het voor alle mensen die thuis zitten en gelovig zijn. Ja. Kut. Nu wel. Komt u ja. Jawel. Dit was hard. Ja, met jou kut. Hij kwam. Hij kwam. André. Hij kwam als jou. Zei je? Ik zeg, het was jouw kut, was het. Ik zei super, ja. Hij kwam alsnog goed, hij kwam alsnog slaan. Oh, Jokers, hard. Oh, ja. Echt diep erin, ja! Ja. Okay. Drie. De grote hamer is duidelijk voor jou. Dankjewel. André, deze is voor jou. Ja, Joke Bruis en André van Duin, dankjewel.